Dit is wel een hobby van een wat oudere man, hè, toch? Of net? Dat is een rare vraag. Ja, we moeten dan bepaalde dingen even meer aan wegen en een ringel doen. Die jongen die aan het bouwen. Ja. Ja. Ja, no? Dit is de jongen hier van dit hier. Ja. Vanaf mijn 15, kan je zeggen, van 15 jaar oud ben ik een beetje bij de wildse flapperij betrokken. Ja. Ik ben naar Zweden geweest, een keer naar Uruguay geweest. Maar 144 gram. Ja, die spanning en het vangen. Ben ik ze nou te slim houden of ben zij mij te slim houden? Dat avontuur, dat zit er altijd in. Je moet altijd om je heen zijn, je moet altijd de eigen epenen. Oh, maar dan kom je weer een heel soort naar, hè? Ja. Maar fijn, dat is, ja. En dat is ook waar, dat jood. Dat scheelt dan ook daar. Hè? Ik word dan steeds maar dikke jaar zo te verrekken en dat is juist net een beest. Want nou, ja, alleen dat de heen van per meer wijzen kan. Juist er in de volle meer is, nou. Dat is het avontuur. En dan zijn ik elke dag vies te vangen en weer daar iedere samen houden. Hè? Je moet een beetje avontuur met erin zetten. Ja, dat moet. Toen ik vroeger, ik kwam hier oorspronkelijk net bij. Ik kom uit Argeweewij. Toen ik hier in Wijns kwam, van ambachtschool uit te werken, mijn baas die ding dit. En die ding dat, in die tijd mochten ze in november en december mochten ze dan van de dier vangen. Als hij naar thuis kwam te eten, dan zou die vrouw brengen maar even een beetje eten. Maar dan zou ze er voor het bij. Dan moest al direct weer rondkomen, want dan ben het niet niks daar. Dus dan bracht ik daar wat eten en dan blijf ik altijd even hangen. Dus in dit ontstaan, want van huis uit ben wij helemaal net eigenlijk natuurmensen. Dus een hek nog maar krijgt. Er is een van die jongens die had het uit van een blokfluit. Dat kan ze wel aardig, want dit is van een blokfluit maken. En daar kan wel aardig geluid mee maken. Maar ik broek dat deze altijd. Maar dan moet ik de held voelder blazen om hetzelfde geluid te krijgen dan bij deze. Dan moet je wel echt aan het werk. Ja, nou, hij wat harder. Dit voor een offelijker, dus ik broek nog haast altijd deze. Zo? Je hebt het fluitje wel, maar ik de hele tijd wat geluid nu. Ja, we hebben daar nou geluidapparatuur staan. Is dat high-tech? Ja. Ik ben wat doof en dan is dat wel makkelijk daar. Dan jerk ze net altijd zo gauw, dan is dat mijn steun. Maar ja, daar hebben we afstandsbediening bij. Afstandsbediening? Ja. Doe maar. In de moderne tijd. Ja. Ja, als het nog wel heel leuker op wordt, dat weet ik. Maar... Dus je zorgt welke vogel langskomt en dan giet dat loert op? Nou ja, zolang ik hem heb. Maar het fluitje, dat is dan ter ondersteuning van? Ja,
Ja, nou ja. Nee, het is eigenlijk andersom. Oh. Ik vind, je moet hoofdzakelijk maar de fluitwaan kennen, maar dat zei jij het uiteindelijk, nou? Een beetje ouderwets houden. Maar er is net zoveel ouderwets weer om bij dat ze vroegere dingen, hè? Alles is oors. Dit weer staaltrieën, dit is nou touw. Ja, het wordt vol lichter. Hier katoen net. Nou is het nylon. Volle beter, volle noffelijker. Want ja, katoen, als dat wierd is, dan moest het altijd maar in de huid en droog, dan is het verrotterd. Qua vogels is het een protte vroren? Nee. Ja, minder. Minder vogels, volle minder vogels. Ja? Ja. Ja. Volle minder vogels. Kijk aan het juist net meer. Of Wilsens ben ik volle minder. Ja. Ja, wat doe je er allemaal? Niks. Hoe is dat zo om mij Catharines in het veld te steken? Ach, het komt net zo vaak voor, maar als dat zie je, dan hebben we altijd wel een beetje praten. Ja, hè? Ja hoor. En waar hebben we het over? Alleen nog maar vogels? Of, Ja, eigenlijk alleen maar hebben we toen vogels. Ja, we horen dingen dat... Nee, hebben we het eigenlijk nooit hoor. Nee, dat is ik. Daar hebben we de klik ik mooi, hè. Vogels, nou ja, kleer. En dat is... Voor de rest hebben we... nee jongens, hebben we nooit meer volle praat. nee. Nee. En kun je nog wat leren van hem? Je leren alle dagen. Hè? Ja? Ja, vind ik wel. Nou, iedereen heeft zijn eigen... Er zijn soorten die hebben alle hun eigen eigenaardigheden. Zo moet het maar bezien. Maar dit is wel een hobby van een wat oudere man, hè, toch? Of net? Dat is een rare vraag. Maar die jeugd zag ik net. of Nee. wel? Nee, dat ben ik met 12 iets jongen. Dat is bijna een jaren zeker. Ja, hoe kan dat? Ja, jongen, die jeugd hij zit weer te veel achter die computers. Ja. Dit moet je in je hebben. Want daar ben ik wel vaker die hebben dan ik wel weer bij. Maar die bijen interesseert het vaak helemaal niet. Ja, wat maar verder nooit loont. No? Ja. Want hij zelf ik ben? Nee, ik ben... Ik ben vrijgezel. Ja, wie een cap aan, ik zie het. Ik ben mijn hele leven alleen al geweest. Ja. Dus je hebt net toch Jan kind? Nee. Nee. Nou, ja, dat is natuurlijk. Er ben wel een paar man die dan wel geregeld bij die kwam, maar die het voor graag wel maken. Maar die ben ik al hier over de 50, dus als ik pensioen ben, dan begin ze hier een paar enkele begin je, dan mag ik. Ja. Nou, maar wij denken als het 20 jaar verder is, dat het net meer besteedt. Nee. Dat het afgelopen is. Jo, ben ik net de jongste meer, toch? Nee? Hoe oud ben je al? 88. Tje. Ja. Nou, dan ben je nog aardig actief, toch? Ja, ik heb me nog gelukkig nog aardig redden. Ja. Je hebt wel eens wat, maar ja, dat jij er misschien bij. Maar ja, nee, ik ben blij dat ik dit nog een beetje doen kan. Mooi dit kwart ik. Altijd in een huis zitten, dat is ik niks.